wat moet ik maken? Ik voel nooit genoeg. Ik zet mijn liever niet goed, betekent wie toch het is nooit genoeg. Maar ik sta aan je maar van niet is het. Kan maar praat, geen niet om van hoe even. Wat moet ik maken? Van alles wat ik maak is nooit genoeg. Schrijf dat. Nee, dat wil je altijd gewoon. Dat wil je altijd gewoon. Nee, je zei niet, als je vrouw weet, dan moet je goed met me trekken. One shot, one shot. Als je niet trekt, als je uit mij volgt, schrijf je met hem aan. Wat? Als je nog goed terug, wat? Ja. Oeh. Jij, ja goed. Die schrijf. Goed, wat? Dat is een man, hallo, dat is een mooie man. Weet hem toch ook, ik weet hem toch niet. Oh, vier. Die zit kom, naast hem hond. Oh, vier. Nee, man, moet je. Ik wil niet. Oh, vier. Wat? Oh, vier. Oh, kip, hé. Hey, kip. Daar zijn die. Dan gaan we goed als je het langer onze maal zou je. Klap je wassen. Kip. Kip. Zie je mij wel? Hé. Zie je mij wel? Hey, man, slag zie je dan? Wat slag je? Wat slag je? Jij, wat slag je? Jij. Maar je gaat toch Wat slag je? Ja, kijk. Ah, dat is wat dat dan. Ja, gaan we doen. Daar hebben we zo gaan we niet zien. Los dan jij. Die weet dat de lange heeft voor ons. Wat is die? Nu nog. Mijn broer, ja maar lopen. Wat dan lopen? Zie je mijn broer, laat mij kijken. Waar nog daar van terug? Ja, dat is kan niet. Ja, dat is los. I want to play a game on my bro Xbox. Ja, no belang zeker. Ja, jij speelt wel. Ja, altijd. Oh, ik zei het in de PlayStation. No belang zeker. Kijk je daar, man. Je bek, wanneer ik dat er... Je bek! Ga je bek? Ja, je praat dat wat? Kijk, wanneer is het voor jou niet? Al jouw bek? Oh, maar die man schön, Alter, ik heb gewoon kort, die man ik krijg het kort. Ja, maar ik heb de klare meisje. Emotional, damn it! Ja, ik heb de klare meisje. Kijk je? Bro! Waar blijft hij? Hij blijft hier. Hij slaat diep zo pas niet. Ja. Tijdens dat? Onze kragen nooit zijn. Nou, ja, Onze kragen. ja, Nou, hey, waar blijft hij? wat dan hier? Ga dan. Bro, als je ja. Doe dan ze kragen. Nee, je hebt die grens. Dan heeft hij niet de grens. Nou, dat is mijn baas zijn. Bro, kijk, die man, hij van die man. Hij van die man. Ja, je hebt hem gehaald, zeg maar. Ja, maar broer. Ik zou er gedaan, hoor. Zeg je dan niet de kragen? Ja, broer, ik zou er gedaan. Hagenwees van me. Haag weer mijn broer, ik word gezet in je dag weer niet. Maar mijn broer, waar ik zeg van jou nou, ik zeg een zondag met een zondag, man. Dat weet ik bij jou. Het zijn niet Maar hij Paloni. Hij Paloni. Wat een Paloni. Hij Paloni. Wat een Paloni. Hij doet weer aan de beloning, maar. Wij lang hier. Wat een Paloni. Zijn we weer Paloni? Ah broer, en dan hij ook Paloni. Wat ga je dat? En dan zeg ik. Ah, goed nog gevallen. Ja, dat weet wat. Hij gaat de dames nog gaan. Papa gaat daar, joh. Maar bedenk niet, papa gaat dat niet. Ik ga zo, dat mag hij dat is wel Hey, zijn er dat is met jaren. Kijk, de batar. No, man, ik niet, man. Ik zit erbij bij jou. Mani, Steffi. Apa? Nou, hoef je zo zijn. Nou, hoef je zo zijn. Hey! Yay! Nee, ik heb een iPhone zelf speelt, maar ik moet dat dan bij zien dan, man. Daar ben ik aan. Ik vind het zo gaan, maar jij moet lachen. Stop the cap. Niet de camera zitten. Kijk, hij gaat er doen. Kijk, David, ik zit nu op pot staan die aan. David, zij moet nog wat vragen. Hij is honger, ja. Ja, ze wil wel wat honger. Wat? Nou, aan alle kragen komt zijn.
Ada sila. Ay pakai bersa. Aku main buat fight tahan itu. Fight dia dari stadion. Ya kan awal saya kan main itu kalau juari man. Dasar kartu ya. Oh buat dia mah ada ya baru ya. How fast gimana lu biar di sekolah ni bad boy. Na brad saya nu biayi. Ya memang. Saya kan tak dia. Tak salah. Ah dia. Menutus lang kita peluang. Serbia. Paano nga Itu main dan memang peluang ni. Tapi masa tak dia. Masuk dia. Bukan dia. Asyik party ban depan. Oh party ban. Kita biar ke sana ini kapten. Hey, Serbia masih kau pada beca. Siapa? Oh. Siapa? Oh yang sedang di bawah. Siapa? Mana posisi kau guys siapa? Bisa siapa? Goalkeeper. Ya. Saya Brian. Wah, saya Ivan ai pala di bawah. Oi. Wah. Era kan kita main papi, susok titela ya mas. Ela, betul. Papi kami. You pick. Oh ya, saya yang direct you pick. Susuk tayo. Nari kamu kata boy. Ay boy. Wong kay babang. Bisa selesai. Okey kita skill. Away jika ka din ma'am dito ka sa Yo. away jika ka din ma'am dito ka sa may bro man. Away jam no. Away na gani may bro away jam no. Ya mana lagi? Oi, sorry, kita betul. Away kay blaster sen. Mana waki. Look so big. Ayo back terus. Ayo back. Babu kung gimana kita kuros boys man. Mana jauh? Niya bro ni anak kuros man bro. Wala naman dagal ka. Namay bro. Away dia na mat. Ko bukan suruh bro. Ana show ana lain. Ay, bro ka dulu. Kumusta mo? Kumsam. Bro, aku try ni free ni. Dah kena ala, agak gay. Bro, bato kal me bro. هذا ماي ما دخلت الشقة Hey, mat soy. Oi, ik was je been niet. Away, kijk dat dit zijn. Hey, waar is het zo eens dan? Ik was je been niet. Jij. Wat het was je been niet. Los die van.